Ik woon in Roesteren bijna 2 jaar. Misschien 7 maanden ik werk hier. En woon in Roesteren en leren Nederlands werken. En alles goed. De nieuwe Midden-Limburgse samenwerking om mensen die het moeilijk vinden te helpen aan een baan lijkt een succes. Althans voor Vladislav. Bijna 2 jaar geleden vluchtte hij uit Oekraïne. Nu werkt en leert hij en krijgt zijn leven weer richting. Het is grote projecten. Dit is makkelijk. Ik ga naar werken. Niet snap ik Nederlands, alles niet spreken op Nederlands, Engels. En dan kom ik hier en met mensen leren Nederlands. Het gaat steeds beter. Ik kan wel wat dingetjes verstaan en we begrijpen elkaar. Als je elkaar een beetje helpt, dan komt het altijd wel goed. Elkaar begrijpen, dat komt vaak vanzelf. Maar mensen echt vooruit helpen vraagt om meer. Daarom investeren de betrokken partijen nu in betere begeleiding. Omdat dat ons, maar ook dus de jongens en meisjes waar het om gaat, een betere kans geeft om thuis te komen in deze wereld. We kunnen niet op een project van 3 maanden iemand en taal en vak en arbeidsethos leren. En nu we alles op één hoop gooien, gaan we samen gewoon veel langer, veel intensiever met elkaar werken. En dat gaat veel betere resultaten opleveren. De initiatiefnemers willen meer dan werk alleen bieden. Ook toekomstperspectief. En Vladislav heeft dat ondertussen gevonden. Al blijft hij dromen. Misschien komen op automonteur. En dan ik in Oekraïne werken op automonteur en motomonteur. Je zit goed voor nu, maar je blijft toch dromen? Ja, precies.